Ik deed niks, hè. En ik ben een tentamen tak aan. En doe ook net meer. Want ik moet net weer op. Ik moet net weer op. Nog pleeg. Scheid kom je wel broeken. Onwerk. Ja. En er moest wat gebeuren. Inzeker. Want door is een protesteren. Door in de skinke skeerapparaat niet meer doen net, hè. Dan kwamen ze nu niet een man zien en niet. En die moesten nog in de zon was goed. Dan kwamen we kijken van zon kwamen erin. Die moesten alle gediend worden. En dan weet ik niet wat horen. Later toen was het staan moment. Want toen waren we met de heren. Toen bleef het knippen maar hoor. Want dan konden we zelf scheren. In de tijd. Dan ging knippen, ging scheren, ging voor. Ik zou wel zien, zij zijn heer. En heer, wat ben we dan? Maar dus scheren, dan haast een kwartje. Hè? Of zo. En misschien knippen, dan hier is het wakwartjes. Ja, dat zou zelf ook eens gaan. Ja. Zo'n dingen onthoud wel. Hè? Ja. Koest je een goede hulp krijgen. En wie kunnen het op laatst straks niet meer horen. Dat betrouwen door zij hoeft nooit te helpen. 2 dagen en dan weer zo weer eromheen. Dus ik kan echt wel even wat doen. Als je de hospitaal gaan, gered goed, dan moest ik nog wat beetje en de kreeg band. En dat kost al je in de komen. Zeg je om de terug. Dat moet net. En toen zei ik nog een halve keer op. En dan probeer ik wat hoors. En daar ben ik altijd naar dankbaar voor. Nou, we maken me heen. Alles lijkt me dat kan al je voor de rond. Maar ja, ik doe het net meer. Nee, en dat ken ik niet meer. Zeg, lampuut.